zeggen, een goedenavond. NOS TV voor uw Wirnus-speaker. Het is vandaag weer een bijeenkomst geweest van de heer Helmin Wiels. Helmin Wiels is nu in Nederland en zal dan zeker zijn visie geven over de gang en stand van zaken van de Nederlandse Antillen. Wat gaat er gebeuren na 10-10-10? Dat is eigenlijk het motto. 10-10-10. 10-10-10, het moment dat de Nederlandse Antillen zal worden ontmanteld. Zal dat gaan gebeuren? Ik heb hier bij mij mevrouw Maggie Marshall, een van de organisatoren van de bijeenkomst van de heer Wiels vanavond. Mevrouw Maggie Marshall, wat vond u vandaag van de uitspraken van de heer Helmin Wiels? Nou, ik kan meegaan met zijn uitspraken. Alleen denk ik dat het een zeer harde weg zal zijn. Voor hem en voor de mensen die eigenlijk op dit moment bezig zijn. Om daar naartoe te gaan. Maar vond u dat wat hij heeft gezegd, want dat is wel, u geeft ook aan, het zal heel hard zijn, maar er moet een weg zijn om daar te gaan. Denkt u dat met zijn uitspraken de mensen die vandaag aanwezig waren in ieder geval overhaald en overtuigd zijn om terug te keren naar Curaçao of de Nederlandse Antillen? Nou, ik vind dat met de dag de mensen ontzettend enthousiast zijn en ze willen teruggaan naar de Antillen. Maar tegelijkertijd zijn ze bang om terug te gaan, omdat er op de Antillen geen enkele hulp is om hun op te vangen. Je kan 1 of 2 dagen bij familieleden zitten, maar geen maanden en zeker geen jaren. Dus wat hij op dit moment hier heeft uitgesproken, moet hij gewoon de hulp krijgen van iedereen om dat te bewerkstelligen. Want wij hebben te korte tijd op dit moment om zo'n grote verandering in werking te brengen. Dat is voor allebei de kanten, de zie en verno, te korte tijd. 10-10-10 is voor mij, hoe wij het hier ook zien, zeer, zeer kort. Ik vind het een gevaarlijk spel. U zegt het is een gevaarlijk spel. Maar ik zeg het weer, de heer Wiels is er om daar in ieder geval verandering in te brengen. In ieder geval, dat geeft hij aan. Ja. Zal dat gaan gebeuren? Of is het weer Nederland die gaat bepalen wat er met de Nederlandse Antillen gaat gebeuren? Kijk, wat hij zegt, moet hij ook eerlijkerwijs de tijd krijgen om het in werking te brengen. Maar hij heeft een harde strijd. Hij heeft een harde weg, een moeilijke weg om te gaan. Maar het is niet zo dat het niet mogelijk is. Het is mogelijk als wij allemaal onze schouder eronder leggen. Kort, mevrouw Marshall. U heeft Helmin Wiels gehoord. U zegt ook, er is een harde weg te gaan. Kunt u ons kort weergeven wat dan de belangrijke uitspraken tijdens dan de bijeenkomst van Helmin Wiels? En kunt u dat eventjes aan de andere kijkers eventjes melden? Ja, wat ik zeer belangrijk heb gevonden in zijn uitspraken en in zijn woorden is dat wij elkaar moeten gaan helpen. Wij moeten elkaar helpen en steunen in de sociale vorm zeker, maar ook naar de doelen toe, zodat wij bezit en de macht krijgen om ons mooie eiland Curaçao weer voor ons allemaal, Curaçao, naar behoren te laten worden en komen. Dat vooral de arme mensen gaan genieten van het positieve voor hun leven. Want hun hebben het op dit moment ontzettend zwaar. En daar was bij hem de klemtoon. En daar was ook bij de verschillende mensen ook van, hoe komen wij terug naar Curaçao? Dat vond ik ontzettend belangrijk. Zo zie je maar dat ontzettend veel mensen terug willen naar Curaçao. Oké, ik dank u bij deze, mevrouw Marshall, Wirnus-speaker voor NOS TV. Dank u. Senhor Olage Wenochi, di Radio Nos Barranca. Senhor Olage, we kunnen ons sabe Kiko, we hazi alwe, i Kiko nos potende dibo? Primeiro lugar, Radio Nos Barranca, Radio Barranca. Lo que nos hace, nos transmite, meneer Wiels, para sobra, foi ano passado, nos vai no seu encontro na nossa mira com esta papi verdade e me também um tipo de gosto para verdade onde hope via antiano tem tendência de não te gosta tende é verdade então me diga que me transmitir som rádio do bom escutar me diga que nós transmitir para ainda não tende grito não de necessidade que tem no nosso pueblo e Kiko nos mandatário não está fazendo para quebrar o país Curaçao.
Mas vai Corsol, aí passar, mas mira o que está passando no Corsol, e tá o que me proyecta, o que está passando e o que tu vira essa papel de se nós como antiano viva na Holanda aqui agora que nós não ajuda, não tem Corsol mais e nós está queda na mercê de holandês não. O que nós está passando de hoje a mim te chama cativo moderno. Nada cambia. Tudo o que ele vira moderno e nós não está rebeldia. E esse não que rebeldia timbia carbon bota bauji poder de holandês não ordenança que bota rebeldia tudo o que passa comigo acaba com uma camba não te quebrava com um método não poderia ser e a pouco de rebeldia se não tem bom vestiloma bom é antiano do sostenível só não tem medo ainda não está pensa cativo tá duele para bisa mas está assim tá ainda antiano está pensa cativo e nós merecemos algo lié para nos para e para nos pianan como Yuri Corsol. Por exemplo, rebeliar contra a lei não com Holanda também com ele. Mara cabeça junto, ora não passe lei, durante ano cana vai estar thuis. Cultura é consequência não para mostrar não que nós não está aceitar não nós somos coisas malefidos praktijk. Misbruik maken van een macht. Nós mensen stoppen e nos pôr, porque nós temos medo ainda de nosso coração, de sistema como a camba está é duro quando está coelho nós com ele. A camba está gasta 100.000, basta quitar o feijão não, porque pode parar duro com tu rende tá pensa nós está logrando. Nós te amamos danke de por escutar-nos e mirar-nos a noite. Vir speaker de Nos TV. Senhor principal, pero dona-nos tiki, lo que bo arranha de a noite, encontro de senhor Helmin Wills, que tá o pensamento de a noite? Bom, me dá hope, contente e satisfeito com minha bine, mas sobre tava uma noite com a Tracy hope contesta a pergunta não que estava tem o estava tem aire para roupa de nós que estava presente e estava uma noite satisfatória para nós tour sobre nós essa roupa com nossa bini passar, nossa bem para ponta, o senhor Luís tem contexto arriba praticamente tudo pergunta que estava tem e contexto não estava satisfatório. Nós estamos com o senhor Cristiano, porque bisa nós é acontecimento positivo de encontro de Helmin Wills a noite? Sim, me estou muito agradecido conosco por arranjar momento grande aqui, conosco por a papel com ele e está pouco mais além que por vai tomar lugar e lá que tomar lugar e conosco também por situar nós mesmos em situação que vai ter aqui na Holanda e plus na Corsol. Então assim está com de mi conceito me a compreender e me tá boga e me tá pedir me gente não para su trás. Ajuda nós vai adiante para sombra aqui não também nós começar na chiquito para começar será compreendimento para que nós por seguir a vida duro que também está bem agora aqui. Também ponto, hopi cardinal é assunto de petróleo que tem bom de dan la mão de Corsol. Que você sabe esse e que você conta nós? De petróleo de Corsol me dá lo que eu de Corsol tem queda de Corsol eigenlijk. Na maneira que você mira com a passas com Suriname antes com petróleo, com coisas eigenlijk nós sigue assim nós também caindo de mesmo dam com para não depois 50 anos para não sair feita crise. Dus eu me penso que nós tenho que brincar para nós mesmos quedar com nós mesmos, pero com outro pensamento sim. Okay. Danke, senhor.